Na de landelijke intocht in Hellevoetsluis trok Sinterklaas zondag samen met zijn pieten door de straten van Venray. De Goedheiligman is ontzettend blij om weer in Venray te zijn. Het is echt fantastisch, hè? Want ik kom hier ook al sinds 1888. Nou, en dat stond gisteren zelfs, de Telegraaf had het erover. Nou, dan hebben we het landelijk nieuws wel gehaald natuurlijk, hè? Dat is fantastisch, ja. En niet per boot dit keer? Nee, nou ja, ik dacht, laat ik het dus spannend houden, hè? En zoals elk jaar komt het goed. Nou, het is gelukkig ook weer goed gekomen. Ik moest wel even mijn vliegbrevet weer even actualiseren, maar het is toch wel weer gelukt, ja. En hoe vond u de intocht? Nou, het was fantastisch, hè? Ja, nou, Hellevoetsluis is dus een schitterend dorp. Maar ja, in Venray is het ook altijd echt prachtig en ik kom er heel erg graag. Ja. En wat kunnen de kinderen dit jaar van u verwachten in Venray? Nou ja, ik ben hier vandaag dus voor de intocht en het is dus ook echt een intocht. Dus we gaan een rondgang maken door het centrum van Venray en dan stap ik af, maar dan houd ik op. Ik kom nog zeker 2 keer terug, misschien 3 keer, maar het moet ook een beetje spannend houden. Maar volgende week op 19 november ben ik bij de pepernotenfuif van de juniorkamer. Dan kom ik ergens in de middag. En dan 27 november hebben we het evenement in het centrum in combinatie met de binnentuin van de gemeente. En in de binnentuin zijn allerlei activiteiten, daar loop ik ook rond. En ik zal ook nog door het dorp gaan rondlopen vanaf 4 uur op 27 november. Dus ik ben er nog wel een paar keer. Want hoe vindt u het om weer na 2 jaar een tekening te mogen ontvangen van de kinderen? Ja, nee, dat is wel heel fijn, hè? Want ja, vorig jaar moesten we toch alles een beetje op afstand doen. En dan kon je af en toe wel eens wat aangereikt krijgen, maar dat was dan niet altijd helemaal de bedoeling. En nu kun je gewoon weer met een kind lekker praten, je kunt het ergens over hebben, je kunt vragen hoe het met ze gaat. En inderdaad, je kunt schitterende tekeningen en knutselwerkjes in ontvangst nemen. En ja, de pieten zullen daar ook wel bij gaan helpen, toch? Ja, dus we hebben er heel veel zin in. Ja, zeker. En dan na 5 december gaat u per vliegtuig, per boot terug naar Spanje? Nee, ik heb natuurlijk een schitterende nieuwe boot. Hè. Dat heeft u misschien gisteren wel kunnen zien. Dus ik ga graag met de boot weer terug. En ik kom ook graag, denk ik, volgend jaar weer met de boot. Want ja, het was dit jaar wel een heel avontuur. Maar ik ga toch altijd graag met de boot. Ik vind het heel fijn dat ik weer een nieuwe heb. Ja. Dag. Dag. Hallo, hoe is het? Alles goed? Mooi zo. Kom Piet, wij moeten nu echt...